Coronatijden zorgen voor meer vechtscheidingen. Het is dinsdag 1 september. Dit is Zeeland Nu. Jeugdbescherming moet vaak ingrijpen. Politie houdt verdachten aan van steekpartij. En tentoonstelling over 20 jaar ZNF. Dag dames en heren, vechtscheidingen. De Zeeuwse Jeugdbescherming, organisatie Intervens, heeft er de handen vol aan. Zeker de helft van alle zaken die Intervens behandelt komt voort uit deze problematische scheidingen. En door de coronacrisis is het nog drukker. Als ze scheiden krijg jij niks. De auto niet en het huis zeker niet. Als je dat doet, zie jij de kinderen nooit meer. Zomaar een passage uit de willekeurige vechtscheiding tussen ouders. Het kan er zo heftig aan toe gaan dat de veiligheid van het kind in geding komt. En dan komt Intervens in beeld. En ook voor die medewerkers kan het zo heftig zijn dat ze alleen anoniem in beeld hun verhaal willen vertellen. Als het gaat over de problematische echtscheiding, want dat is eigenlijk waar we het nu over hebben, dan zien wij heel vaak de kinderen die knel zitten in de situatie tussen hun ouders. Ze zijn dermate loyaal aan beide ouders en kunnen daar niet meer uit weg. Ze voelen zich echt opgesloten in de strijd en worden meegezogen in de strijd. Een strijd die helaas steeds vaker voorkomt. Zeker nu mensen intensiever bij elkaar zijn vanwege corona, zegt de nieuwe directeur van jeugdorganisatie Intervens. Op dit moment is het nog lastig te zeggen, want we zitten nog in de coronatijd. We hebben wel gemerkt dat juist bij de start het aantal zaken wat afnam en niet heel erg toenam. Maar op dit moment zien we zeker een toename van het aantal zaken, maar nog niet een enorme explosie. Maar je ziet wel dat het zich een beetje heeft opgehoopt. Pas als de rechter het zegt, komt Intervens in beeld. Dan is er vaak al lange tijd sprake van fikse ruzie of een heel lastige scheiding. De focus zou moeten liggen op het welzijn van het kind, maar ligt daar vaak niet, merkt Irma. Als wij in gesprek gaan met ouders gaat het heel vaak over wat de andere ouder doet, waardoor het niet goed zou gaan. Of waardoor het niet goed zou zijn voor de kinderen. En het is eigenlijk de kunst om iedere keer ouders terug te krijgen op het kind. Maar wat betekent het dat jullie dit doen voor jullie kinderen? Een oplossing is niet simpel gevonden, maar samen en waar mogelijk eerder optrekken is in ieder geval wel nodig, zeggen de betrokkenen. Het is ook een enorm grote uitdaging, want we staan ook voor financiële uitdagingen. Wij als Intervens, gemeente bijvoorbeeld. Dus samen moeten we ook vooral kijken, ook onder de financiële huidige omstandigheden, hoe we daar zo goed mogelijk uitkomen. Wij worden opgeleid, wij krijgen trainingen, wij gaan hier mee om. Wij kunnen hier ook mee omgaan, wij kunnen daar therapie op inzetten. Alleen je gunt de kinderen natuurlijk dat het allemaal niet nodig is. Dus ik zou dat wel liever inderdaad vanuit het gedwongen stuk weg willen halen. En dat daar op een ander niveau, op een eerder niveau al in geïnvesteerd wordt. Een inwoner van de gemeente Goes is afgelopen week overleden aan de gevolgen van corona. Dat blijkt uit cijfers van de Zeeuwse GGD. Het aantal coronadoden in Zeeland komt daarmee in totaal op 71. Het aantal nieuwe besmettingen in Zeeland is de afgelopen week toegenomen met 28. En dat is beduidend minder dan de piek van de week ervoor, toen in Zeeland 53 nieuwe gevallen van corona werden geconstateerd. De politie heeft een verdachte aangehouden voor de steekpartij in een juwelier aan de Nieuwe Burg in Middelburg op 21 augustus. Vanochtend is een Middelburgse tiener van zijn bed gelicht. Bij het steekincident raakten 2 medewerkers van de juwelier van 37 en 63 gewond. Na het incident vluchtte de verdachte op een mountainbike. Afgelopen week verspreidde de politie beelden van hem en dat leverde 8 tips op. En naar aanleiding daarvan kon de verdachte worden aangehouden. De verdachte van de moord op de 78-jarige vrouw in Oostkapelle vorig jaar was vandaag voor het eerst aanwezig bij een openbare rechtszitting. De man, die in hetzelfde appartementencomplex woonde als het slachtoffer, blijft volhouden onschuldig te zijn. Hij zegt dat zijn medebewoners hem weg wilden hebben. Ook betuigde hij zijn medeleven aan de nabestaanden. In januari volgend jaar dan wordt de zaak pas echt inhoudelijk behandeld. De nieuwe kleur voor de vuurtoren van Burghaamstede valt verkeerd. In plaats van de vuurtoren rode strepen krijgt de toren straks bruinrode strepen, zoals het ooit was. Inwoners van Nieuw-Haamstede zijn boos. Teleurgesteld, dat is eigenlijk erger dan boos, maar toch ook wel heel erg boos hoor, op de rand van woedend. Dat kan gewoon niet om het karakter van zo'n vuurtoren zo te wijzigen voor een komende periode van een jaar of 20. Heel zonde.
Tineke Deurlo kwam nog met haar oom de vuurtorenwachter in de toren en ziet hem graag in felrode staat terugkeren. Ik zie het nut er niet van in. Hij was zo prachtig, laat hem zo. De Belangenvereniging wil in gesprek met de gemeente en met de Rijkswaterstaat in de hoop ze op andere gedachten te brengen. Maquettes, attributen en kostuums. Op de tentoonstelling over 20 jaar Zeeland Nazomerfestival kun je zien hoe ingewikkeld en kostbaar het is om grote voorstellingen op locatie te maken. De expositie heeft inmiddels ook een andere lading gekregen, want onlangs kreeg het festival te horen dat er geen subsidie van 6 ton komt van het Fonds Podiumkunsten. En zonder die financiële steun komt er geen 21ste editie. We hebben natuurlijk het nieuws vernomen dat wij positief geadviseerd zijn, maar dat er geen geld is. Dus toen ik ook weer door de opbouw rondliep, toen had ik ook zoiets, het is alsof we hiermee aangeven van dit was het dus. Wil je dit behouden, dan moet er toch iets gebeuren. Maar het kan ook zijn dat het een afsluiting is, wat natuurlijk niemand wil. Maar het lijkt er ook wel op, zonder dat we toen we dat idee begonnen van die expositie, dat was ook in mei, hadden we natuurlijk totaal nog geen idee van de uitslag van het Fonds Podiumkunst. Maar nu lijkt het al op alsof we een punt ermee willen maken. En die kun je dus ook positief weer oppakken. Van, nou, het positieve van die tentoonstelling is nu, van die expositie, van dit moet je dus niet voorbij laten gaan. Daar is artistiek leider Alex Mallems het helemaal mee eens. De expositie geeft volgens hem goed weer wat het Zeeland Nazomerfestival in de afgelopen 2 decennia heeft betekend voor onze provincie. Ik denk dat deze tentoonstelling misschien, omdat het zo samenvat wat we in 20 jaar gedaan hebben, het best aangeeft waarom ons voortbestaan zo belangrijk is voor Zeeland. Omdat we eigenlijk altijd geprobeerd hebben om iets te creëren van hoge kwaliteit en wat toegankelijk is voor heel veel mensen. En dat heeft succes, wordt gewaardeerd omwille van zijn artistieke kwaliteit, trekt mensen aan van buiten de provincie. Het laat zien dat Zeeland ook artistiek op de kaart staat. En ja, je hoopt dat dit het beste argument is om mensen te overtuigen dat dit ook door moet blijven gaan. De toekomst van het festival is dus nog onzeker. Wat wel zeker is dat Henk Schouten na 11 jaar afscheid neemt als zakelijk directeur. Jammer, maar hij kijkt terug op een mooie periode. En is blij dat hij ook dit jaar nog heeft meegemaakt. Dit is een heel bijzonder jaar. En ik denk zelfs dat dit jaar natuurlijk bijzonder is. Niet alleen omdat ik weet van ik ga weg, maar ook door die corona, door die alternatief programma. Ik zal eerlijk zeggen dat dit misschien een van de mooiste en interessantste jaren van mijn hele 43-jarige toneelcarrière is. En ik denk dat achteraf ik dit niet had willen missen, dit jaar. En voor ander nieuws in Zeeland is aangeschoven Stefan Daan. Stefan, we beginnen in een bijna gesloopte sporthal, hè? Klopt. In de Nassaulaan in Middelburg staat er nog zo'n oude sporthal. Binnenkort niet meer, want die wordt gesloopt. Nou, bij zo'n sporthal denk je al snel aan zo'n gymzaalvloer, met van die gekleurde lijnen en gepiep als je er met je schoenen overheen gaat. Nou, die vloer die belandt niet zomaar bij het oud vuil. Want van die gymzaalvloer worden nu tafels gemaakt. Mensen die ooit op de vloer gevoetbald hebben of gebasketbald, die hebben hem straks misschien wel ergens in de keuken staan of ergens anders in huis. Net zoals rolstoelbasketballer Mark Alders. We gaan er een hele mooie tafel van maken. We hebben een hele mooie tafel, een heel mooi frame. En volgens mij kan ik dat blad keurig losschroeven. Dan deze er perfect op. Dan nog iets anders. In deze tijd zie je vaak collectanten van verschillende goede doelen collecteren. Dat is nu natuurlijk lastig vanwege corona, afstand houden. KWF Kankerbestrijding heeft daar iets op gevonden, namelijk een pop-up store. Nou, zo'n pop-up store van KWF Kankerbestrijding is in het centrum van Goes geopend. Je kan er van alles doen, spelletjes spelen, kunst kopen en natuurlijk ook doneren. Het gaat zeker wat schelen. Dat is gewoon heel realistisch om te zeggen, dat is gewoon zo. Maar goed, alle kleine beetjes helpen. Nou, de pop-up store die blijft nog geopend tot aanstaande zaterdag. En een tijdje geleden lieten we in Tolen die biezels zien, hè? Weet je wel? De Vicenten. Die Vicenten, juist ja. Die mogen nu, net als de paarden en andere runderen in het gebied, de slikken van de heen nu verkennen. Het wengebied was 25 hectare en ze gaan nu dus naar 250 hectare. Dus dat is toch wel 10 keer zo groot. Dus we zijn benieuwd wat die ruimte ze gaat bieden. De runderen en de paarden zullen er een beetje omheen bewegen.
We verwachten wel dat die Vicenten zullen niet zo snel het grootste gebied helemaal verkennen. Maar die paarden zullen wel snel deze kant op komen, want er staat hartstikke veel gras. En ze stonden hier altijd al. Dus ze gaan elkaar binnen nu in een paar weken zeker tegenkomen. Nou, het natuurgebied is nu afgesloten voor wandelaars, zodat die Vicenten nog even een paar maanden kunnen wennen. C. van Danen, dankjewel. De zon scheen vandaag, al was er op Schouw-Duiveland en Walcheren ook een lokale bui. En met gemiddeld 18 graden was het vandaag soms best fris. Morgen nog een zonnige dag, maar donderdag en vrijdag, ja, dan zal het weer wat regenachtiger zijn. En dan wordt het komend weekend weer wat beter, vrij zonnig zelfs, is het bericht. En zometeen terug van weg geweest, weg van water, het Veerse Meer. Dat is een prachtig gebied. We zijn aangekomen op de Schutterplaat. Schutterplaat is het eerste eiland bij Veeren. Ik ga hier de damwand inspecteren en een stuk steiger. Kijken hoe de staat is van het geheel. Tot zover deze Zeeland Nu. Nog een fijne avond en graag tot morgen.